reken ik nog eens. Doe het. Op goed gerekend ik. Omdat ik het al eens voor. Dan kan ze toch gewoon nog een keer herhalen. Dat is toch veel meer ervaring als mij. Nee, dit jong. Toen heb ze juist de lijf die te veel. En andere van die boeiers in die gelanddeur gegangen. Ja, maar die moesten niet vragen wie die zich nu voelen. Dan hadden ze van begin af aan nog beter moeten doen. Pap, ik wil liever nog een paar jaar vrijgezel blijven, dat is toch wel beter niet. Ja, maar non de tenair, we hebben ons twee, is nu één op de oudste. Pap, ouderdom gaat voor de schoonheid. Nee, jongens, niet een daar schoenen. Moet maar alle wiel de vos naar de hinnen dragen. Wie ik zo oud op die steken, daar heb ik me geen twee keer bedacht, heb ik het gewoon gedaan, punt doen. Nou, dan kan ze toch nog een keer weer doen, als per slotverrekening veel meer ervaring gezegd. Ja, maar jong, dus zult ze toch wel met me eens zien, hè. Dat een huwelijk voor dich meer voor de hand ligt als dat voor mij gaat. En Dobby, toen best al 28 jaar. Toen zou ze eigenlijk al een bande kinderen moeten hebben. Heb je die niet ziet, hè? Daar zullen we het maar niet over hebben, hè? Hé, deze. Wat ze doen, joh. Met trots niet alleen om te werken. Er zijn onder een hoop andere dingen te bedenken. Deze is de beste gedachte keer, hè? Pap, sta niet zo stom te kallen, ja. Als toen ik toen dat ik heb meer meutijds gedaan is, we gaan een zuster geholpen. Even nu een vrouwenhoes gehad voor allemaal dat soort werk. Was het vroeger niet toch een keer, of niet? Ja, gewoon is nog een week gevraagd. Het is toch zo? Zo'n de vlegel samen ze dich eigenlijk niet. Het is toch zo, op de godganse dag loopt ze te zeveren dat ze bekneven het werk op het hoofd, of nog in de hoes moest helpen. Dat terwijl ze nog maar zelf schuld is. Dat zou ik tegen zeggen, hè, jong. Die motorzeiliger die boven, hè, die zou zich omdraaien in het graaf als ze zag wat voor een zorgzaam opgevoede zoon geworden is. Nou, een appel valt dit niet van de boom, hè, pap. En ik zeg het tegen u voor de laatste keer. Doe trouwt. En wat ik zeg dat absoluut te doen, begrepen? Ik trouw niet, zeg ik tegen. En ik trouwt, man. Ik zeg hem. Als toen is binnen de kortste keer getrouwd, jong. Dat kent u dat overnummer van een half vergeten, is niet dat duidelijk? En wij moesten hem dan anders schrijven, pap, maar mij is toch graag het scheiden meer. Misschien zijn we gewoon lappen stoer. Vandaar weet ik tenminste dat er niet mag trouwen. En het is beter te verdragen dan een zoon te hebben. Dit mag en dit niet deed. Nee, wat ze vooral doen, pa. Komt ze in de hemel. 3 etages hoger als ik dat kom. Oh, genotenpot, dat is best. Het is eigenlijk dat ik nog verstandig ben. Goedemorgen, Jan, het is 1:30, hè? Ja, zoals we net uit bed zijn gekropen. Oh, sheriff. Heb je weer over het bekende thema ruzie gehad? Dat kent mijn pa toch? Maar hetzelfde liedje niet. Ja, dat zal me te vermoeiend zijn. Zo is dit gedaan hebben dan. Ik word in die plaats al lang getrouwd geweest. Jan, zo de niet op het wezen, schet je nog ruim, jong. De kunt je helemaal even eens de voorhoed halen. En Thijs, beste een beetje normaal, jong.
Alleen is het goed gezeven best voor dat ene jongen waren. Anders trek direct weer aan mij en maak dat ik er wegkom. Oh. Dobby, ja. Wil ik alleen maar zeggen, die 2 tijgeren, die ga ik betalen, maar die ga ik de verrug betalen. Ik zeg al niks meer. Maar als toen getrouwd zou zijn geweest, hè, was dat allemaal niet nodig hier. Trouw ik toch zelf een man. Trouw ik zelf een vrouw. Dan lossen de problemen zich toch allemaal vanzelf op. Oh, dat verstand je, zult meneer zeker niet te wennen, jong. Oh jawel. Dat heb ik ooit een keer verteld over een vos en een henna. Dat die op elkaar jagen. Wij gaan ook wel een oude vos kan ook jagen, pap. Alleen is het maar op oude henna. En Dobby, voor de goede orde, morgen was het zo'n sop doen. Wat heeft dat te betekenen? Dan worden de Veurlandse soptijgeren. Die vermixen nog over, die kressen niet. Tenzij dat toen morgen een vrouw trouwt die soptijgeren met in het huwelijk brengt. Zal ik tegen schat zeggen, vriend? Wat hè? Als straks de notaris komt, hè, met die papieren, om de naam op die naam te zetten, hè, dan weet ik nog niet of ik dan mijn handtekening onder zet. Nou, je begint zo nu alweer over. Eigenlijk hoor ik ook veel gedang is gekomen. Och Jan, dus er weer tussenuit gepreacht omdat de pa werk veurig zou hebben. Jongen, doe bakste broer na. Zeg Jan, zelfs in de slapkaas, op die ding nog in de snelheidsmannen opstaan. Zeg, of best wel soms wat tussenuit gepreacht om het einde van de dag zomaar werken door te komen. Maar, verdorie, dit is ik toch te beneden aan hetgeen wat ik gekookt heb vanmorgen. Zoals het maar genoeg gaat, werd niet wel. Het is een beetje aangebrand. Maar voor de rest maakt het niet slecht. Want ik mis alleen de groenten op hier. Jan, denkst du nog nooit aan gedaan, is dan alleen maar te eten en te drinken? Ja, nu ze er toch zelf over begint. Gaat te drinken lustig maar. Sneed dit flesje op de nader, ik weet alleen niet of het nog gaat erin zit. Schijs hem dik maar vullen in de kelder. Ja, dan drink ik liever een snaps. Oh, maar Anders moet ik als naar de kelder gaan. dan zet ik ook maar één in. Ik kan vandaag wel weer één gebruiken niet. Je moest niet overal een probleem van maken. En het rustig aandoen. Lieg. En vooral meer eten en drinken. Men zegt wel altijd dat het werk het hoofdleven is. Maar het hoofdwerk is wel het beter leven. Ja, nee. Zeg, we hebben niet alleen maar een mond gekregen om alles erin te stoppen en achter om het ook wat roe te krijgen. Als de leven neer, hé Jan, hij heeft ook 2 handen gegeven om mee te werken, knip ik dat toch in zijn oren. Maar die Henk kent zo gebroken om een troring aan te doen. En knoopt ik dat maar in de oren. Man, dat begint al net zo stom te kallen als de pap van me. Ik heb beter veel, ik zeker niet in, hè. Johan, heb ze misschien nog gaat eten? En gaat te drinken lust ik ook nog wel, want deze fles is alweer leeg. Ik vroeg me wel eens af of je ook wel eens een vol flesje moest. Janne, voor mij part, hè. Frits en verzuip ze die ganse verstuind, man, hè. Dobby, die pannen leeg, vanmorgen is toch al niet meer genoeg. Ja, zuster, nu. Daarvoor wil ik je zo weer gaan eten. Breng stichte ketel hier.
ik maar nog zelf komen horen. Dat is voelig, heeft de ruiken hoor, hè? Dan leek de nu weg van de stonk. Hier. Kunt ze het met wegspeulen. Die hou ook wel gaat komen, man. De moest hem van tevoren nog in de ijskast zetten. Als je zo doorgeeft, Janne, krijg je de volgende keer speelwater voor me, ik heb het zelf begrepen. En dan weer, als ze de gielen staat gewoon vol hebt, dan geeft ze maar weer in je bed liggen, want daar bent ze toch voor gekomen? Stel dich voor de pa zo werk voor de geven. Wie weet du dat? We best ik soms helder ziet. Maar Jan, gaat het soms de laatste tijd jongens? En dan ook gaat haar. Voordat ze in mijn bed gaat liggen, trekt zich wel als hij voelt stevelen uit, heb je begrepen? Ja, maar natuurlijk. Dat noem ik nog eens echte boerenhulp. Dankjewel, Thijs. Zo ze de volgende keer in plaats van gehakt ook eens echt vlees kunnen pakken. Thijs, als ze de volgende keer weer ruzie hebt met de pap, zo ze het dan gaat stiller aan kunnen doen. De weet toch dat ik moeite heb met inslapen. Goede schwans op zijn bed. Mooi jongen. Dagen en dagen loopt dat jongen hier naar binnen. Doet zich alles wat hij eet is de giel is van hem. En dan gaat er in bed liggen. Ja, als ze me een keer vreugd om te halen, dan heeft de jong pien in de rug. Of weet je waarom hij pien heeft. Ja, dan is er niet toes. Dan lekker weer gestrak. Of zo, nog geen 5 minuten duur. Voordat de pa van hem hier binnen vliegt. Dat er een ongenadige pak rammel krijgt van hem. Oh, dat is gewoon niet dat hij anders nog niet geleerd heeft. Gewoon de hele dag wat die te lachen wil. Hier zou ik in die plaats, jong. Het is wie het in de Bijbel geschreven stingen, jong. Hij ging heen en weende bitter. Nou, dan doe ik vooral niet te veel aan. Hier is de deur. Goeienacht. Hallo, ben ik hier die... Lichtart, Johan Lichtart. Hallo, ja. Ik ben... en ja, ik woon... Hier zit natuurlijk notaris Pluis, hè. En je komt in verband met een overdracht van de hof, hè. Hé, Thees. Vecht die tafel in het zuiver en al in de snaps van de notaris. Overdracht, pap. Overdracht. Als je denkt dat ze de hoofd over de staan, de kerk, dan vroeg ze meneer Pastoor maar om dich te helpen met de meester van de stal. Jongen, weeg die toch niet zo op en zet die toch dadelijk gewoon erbij. Meneer de notaris, een plaats. Zet die. Zeg je, meneer de notaris, je zult het toch niet erg vinden, hè? Want ik ondertussen die met de voet ga doen weer en eruit. Ja, ik zou het zeggen, hè? Ik zou vroeger dat deed een mensje werken ik goed. Ja, dat is... Oh. Dat zeker in de hal net waren. Maar dat is echt zo, hè? Werkelijk. Hé, wilt je soms ook? Doe dit je schoen in de zuigen en zet de vloer op je kapot. Dus Maar ja, met z'n tweeën in zo'n bak, wie zal ik dat zeggen? Leven niet. Maar, stel ik toch niet zo aan. Doe
Kijk, jongens, ik doe er niet zo moeilijk over. Ja, kom eens zien. Kijk eens op deze. Hij is ook nog niet op de zonnig naar op. Kom. Hij moet het gaan zien. Ik doe dat niet aan zien. Doe maar. In dat bakje. Mijn eigen mensen, hè. En goed voor de bloedsomloop begint er. Mijn eigen mensen. Maar wat is dat dan eigenlijk voor een eigen mengsel? Ja. De melkdiët. Een drap van de brandewijn. Gegist droevensap. En gekozen. Cool wat? Ja, echt urine van de Rinjer, hè. Speciaal recept voor de pap, hoofdliter Camara. Urine? Ach, dat is toch niet zo aan. Het is toch net in de furie. En geloof trouwens ook niet te drinken. En weet. Stel je niet aan. Ik doe dat al meer dan 10 jaar. En ik leef nog immer. En nooit last van extra, je kent je nou gewoon. Maar zo van hoe maar eens beginnen. Ja, als je dat zegt, ja. Dus Geer wilt de Noof overdragen. Maar kunnen de heren zich ook legitimeren? Heer, ik wil de Noof overdragen. En Dobie dus nog altijd van mij, hè? Dan heb je mij waarschijnlijk verkeerd begrepen. Geer zit dus de eigenaar, hè? Meneer... Lichtart, Johan, Lichtart. En dat is mijn zoon Thijs ook Lichtart. Ja. Maar toch, hè, die vraag. Kunnen de heren zich dan... Hoe moet ik dat zeggen? Kunnen de heren zich legitimeren? Je bedoelt een eind van een pas of zo gaat? Ja. Oh, wacht maar daar hoor ik eens maar uit. Verrekt, die ving gewoon nog binnen andere zonden zijn schoon, zeg. Maar dat pas heb ik niet. Het is wat daar van de boerenbond is die misschien goed. Ja, de voorschriften vereisen toch eigenlijk pas? Dat heb ik niet. De laatste melkafrekening is die dan misschien voldoende. Of dat kijkt in zijn trouwkostuum. Of zo'n 30 jaar geleden is dat ze hem nodig is gehad. Maar toen heeft ze de pas wel binnen. Als toe, hè, die plicht je door ons. En toen was getrouwd. Dan had dat pas al wel die hebben nodig gehad. Door weer te schrijven. Hier meneer de commissaris, meneer pas. Hoe is dat voelen weer? Thijs, het als ik soms lukt weer in die graven. Janne? Janne ligt op de plek waar het liefste ligt. In mijn bed natuurlijk. Ik hou dat werkschoenen verrekkeling nog een keer verrek. Hey, misschien
dat het maar beter is dat ik ga. Wat is dat voor een vreemde kerel hier? Die liep verdomd veel op de deur laten en dat is beslag ook komen leggen op mijn allerbeste melkkoe. Ja. Dat heeft de suffert geweten. Alle 4 de heuk van de koestal hebben we laten zien. Ja, dat grapje heeft me nog wel €1000 gekost. Maar goed, dat heb ik er geen voor over gehad. Pluis is de naam. Notaris, geen deurwaarder. Zo. Notaris. Ook weer zo'n ambtenaar. Hé, ambtenaar. Kunnen we goed oppakken. 2 ambtenaren vrouwen bijeen. Zet die een tegen de ander. Als mijn man komt te sterven, laat ik hem rechtop staan begraven. Wie zou dat dan, zegt die ander. Ja, zegt die een. Dan kennen ze tenminste niet zeggen. Dan ligt een voele beer weer. Oh, de notaris is hier van de overdracht van de hof. Zeg, heb je even lekker over gedaan aan Jan? Aan Jan, hè? Ja. De voele beer. Met zo'n alleen niet geworden is. In vreten en soepen veranderen. En de rest is er liever luide muur. Nou, wacht maar eens. Ik zal daar eens even bij leren maken. Deze pikkel ik op. Een strenge pop dit wordt. Och nee, werkelijkheid heeft een knap geen vleeskaart, meneer de notaris. Thees, dat is inderdaad gelijk, joh. En zorg je voor trouwkostuum, hè. Hé, en wie toen door alle zekerheid hadden in die allertijds woonde. Hé, toen voel ik gewoon achter mijn trouwring. Kijk, meneer Pluis. En dat ding, dat zal ik wel afgedaan hebben, hè. Direct naar de huwelijksvertrekking, want ik word niet gewend dat ding te dragen. Hè. En mijn vrouw, die heb ik zijn leven lang ervan verdacht dat ik hem stiekem verpakt zou. Hé, Anneke, hé, ja, dat is hier toen onrecht geweest, hè? Hé, deze. Over het stiek of die erin past. Als er niet past, hoeft ze geen minuut te gaan. Alleen dan moest ik een meisje zoeken wat Anneke heeft, want dat steekt ook niet. Je zit toch goed met dat zeven? Gaat ze nou weer? Wie kan toch gaan? Vreten en zoeken, dat kent ze daar. Voor anders dood ze niet. Ik zeg het tegen. Nu ga ze met naar de bosje en dan wordt het hout overgeblazen. Dat ze de bineer vult. En mij komen nou genoeg goed. Ken ook een goed. Oh, kent ze de laatste nieuwe ambtenaar goed al? Nee, die ken ik nog niet. Al 4 uur op kantoor en nog in de vingerkroom gemaakt. Zo, nu moet ik toch gewoon. En als ik de guur nog 1 keer zit, als ze ernaast zit, dan stampen die dat ze er nog met als Ziet je meneer de notaris? De Jan heeft tenminste respect voor zijn vader. Dat kan die familie zo niet zeggen. Daarbij is hij jou net zo mee getrouwd als dat ik dat ben, hè? En daar trekt zich toch niks van aan wat de pap tegen hem zei. Ja, dan ik toch ook niet wat ik tegen die zeg. Nee, daar word ik volgens tegen lang getrouwd geweest, of niet dan, hè? Daarbij, pap, ik kan me niet voorstellen dat de notaris tot hier is gekomen omdat je krakeel van ons aan te jagen niet. Kan ik me wel niet voorstellen, zegt meneer de notaris. Zo we dan maar eens beginnen met een lekker drupje. Nee, dank. Ik ben in Deems op dit moment, hè. Dat is geweldig. Ach ja, trouwens, u had toch ook met de kou. Wat maakt nou eens een drupje goed, zeg. Dat kunt toch zeker niet zien tegen de regels in, hè. Hey, en dan moeten we wel eens kijken, hè. Dat past al een goed beetje voor te water. Ja, als het dan zint moet, hè. Maar Geer wil dus de hoofd overdragen aan uw zoon.
heb je hier nog meer kenner? Meneer, Lichtart, Johan, lichtart. En een en al kommeling zal toch wel voldoende zijn, of niet soms? Ja, nou mij gaat er als ik goed verzorgen. Houd echt in de mond, hoe vraag je dan af? meneer Lichtart, heb je mogelijk ook nog boete-echtelijke kenner? Wat, ik denk je dat ik vreemd gedaan ben? Ja. Het is nu eenmaal in erfenisaangelegenheden. Ja, in zo'n gevallen ding men er eenmaal met de situatie rekening te houden. Ik denk wie die vraagt maar nee op, want zelfs boetachtelijkheid en expiratie krijgen. Jongens, hoe ben je zelf aan het solliciteren eigenlijk? Wilt je de hoofd direct aan uw zoon overdragen of was naar uw gedood, meneer? Lichtart, Johan, lichtart. En wat ik vraag betreft, hè, voor wat betreft het sterven. Ik heb nog geen plannen in die richting. Maar als mijn zoon zo doorgeeft, hè, zou het wel eens eerder kunnen plaatsvangen dan het redelijk Ries verwacht kunt werden. Dus naar uw gedood, meneer? Lichtart is de naam, gewoon Lichtart, ja? Die krijgt een hoofdpas als ik de kont heb toegeknepen. Anders het rood misschien wordt. In een dergelijk geval, dan moet ik de vraag stellen, wij de hoofd zo komen te erven, rekening houden met het mogelijk vreugdig sterven van de huidige erfgenaam, nog voordat uw eigen afsterven een feit is. Dat is nu toch wel het woord gegeven. Dan wil ik je eerst eens weten. Waar er moet sterven en wanneer dat er moet sterven. Laten we nu eens aan. Uw zoon, die gaat naar het bos. Het wijthaal, bruggen een tag af, veel op zijn nek en versnappen wat. Zeg maar goed, die gaat zelf nog nooit naar de bos. Hoeft toch ook niet per se. We kunnen toch in theorie aannemen dat er gaat overkomt en dat er dan zodoende... Zeg meneer Vleus. Dan moet ik je toch eens gaan vragen. Zit je nu notaris of zit je begrafenis gewonnen? Het is nu eenmaal mijn plicht om met de mogelijkheden, al die mogelijkheden in overweging te nemen. Ook het vreugd die ik her gewoon van uw zoon. Ja, men zou het zien als er getrouwd worden werd. Dat is toch gewoon 3 jaar op de kamer? Kijk zo die keuken. Wat een vetzooi. Weet je wat hier ontbreekt? Een vrouw. Schrijf dat maar op. En schrijf er maar bij dat het er afleiding is om te trouwen. Ach, meneer de notaris, als de papa ook maar één borrel gehad heeft, ik kwart niks anders dan onzin doen. Ja, dan wil ik ook die vraag stellen. Ligt het misschien nog in de lijn der verwachtingen dat Heer nog eens te huwelijk staat zou willen aanvaarden? Ja, heb je toch altijd al met die treuven? Eerst nog eens van een andere. Kijk hier, Vleus. Wie een keer nog met dat stomme breuzel. Moet ik je toch nog eens nog het vragen zeggen. Zit je nu neven notaris en begrafenis ondernummer aan een huwelijksmakelaar? Die dan moet trouwen. En alleen die wilt er dan af kunnen overnemen. Gevier die fles. Om ik een andere vraag te stellen. Heb je mogelijk ook nog familieleden in de eerste, tweede of de derde graad? Zij mij goed over familieleden zeg. Wat een slecht volk. Kent je het gezegde? Is het met de Porsche zonnig en warm? Dan kunt de familie in die vrettig haren.
nog zo goed, heb ze weer niet goed. Laat mich die vraag aanstellen. Heb je nog een levensziende familieleden? God, zit ook niet. Maar pap, nu zit toch niet te liegen. Je zuster Gertruda, mijn tante, die leeft toch nog? Jong, die telt met me met, die is al lang voor mij door. Zeg, die Gertruda, die is hier met het beste servies, het schoonste bestek. En alle geld is ze met de Noorderzon vertrokken en ze hebben nooit met dat zo'n gehoord. In een dergelijk geval, zin van het erfrecht, dan zou zie je toch rekening houden met het vreugd die ik sta voor hun zoon. Dan zo zie je de rechtmatige eigenaresse werden van de hof. Wat zit je nog aan? Met die pijn in de bak zitten. En dan zal ik hem nog leeg zoeken. Doe toch eens rustig, doe toch eens rustig. Je moet de notaris nu weten dat je nog een zuster hebt. Dan kan je toch ook ergens niks aan doen. Zo hoor. Zeg, maar voordat die de hoofd liggen, dan steek je nog liever in de fik. Heb geen misschien zijn drupje voor mij? Ja, ik dacht je was met pa in de bos. Ja, dat denkt er ook. Ik heb me achter op de kar gezet en toen de tractor begon te varen, ben ik er stiekem van afgesprongen. En nu? Ja, als er mij straks niet meer ziet zitten, kunt u mij holen. En onderweg spring ik er dan weer vanaf. Heb ze nu een drupje voor mij? Ook zit die aan. Sorry, diegene niet. Nee, ik neem liever de fles meer, want ik wil me nog even er neerleggen. Ja, voordat de pap mij weer komt holen. Ja, maar deze keer wel op de huishouder, zodat er mij niet zo vlot kan vinden. Zeg deze. Zo sticht mich tegen het stietje. Geld te rusten. Du kunt zeker de Willebert weer om naar te leuken. Och, hij vliegt die 6 of 7 keer vandaag naar binnen. Er is ondertussen geen plekje meer hier in de omgeving, waar de Jan zich nog versterken kan. Dan liep het me maar beter om de zaak nu direct zo snel mogelijk af te handelen. En daarvoor heb ik nodig het volledige adres van deze Gertruda. Wat? Van Gertruda? Een familie. Ja, daar is. Ik ken niet eens met u ongeveer hoe ik kan het. Deze, zo het niet erop. Allee, wat nu weer? Zo het niet erop. Ja, tuurlijk, zodat zo alles ongeveer hoog kunt gekokstoven. Doe ook wat ze niet laten kind spot komen naar Jan op de huishulder. Zeg, meneer de notaris. Ik dacht nu goed begrepen. Zo weet je wat er geschilderd hebt, hè, van met dat sterven en alle nee, en verder niet meer zit dat den hoofd dan automatisch in de hang van Gertruda komt. Daar kent geen twijfel over bestaan. Maar nu stel, hè. Ik zou binnenkort op een nu trouwen, hè. Kan ik dan mijn nu vrouw aanwijzen als wat die erfgenaam ik meen in ieder geval snap wat ik met wil zeggen, hè. Dat is in feite correct. Uw zoon behield wel zien wat er erfd is. Maar uw toekomstige vrouw, die wordt dan de hoofdbegunstiger. Haha, maar dat is geweldig, zeg. Kom, drink leeg. Kom. Oh, ja. Wacht even, doe het deze keer. Ik zal het krijgen, jong. Dit is het wel weer. Gezondheid.
Hoe is er nu weer? Ik hou de jong verrot. Dat is toch te voelen om de ene poort voor de andere te zetten? Ja, pleeg die toch niet zo op, man. Laat hij Jan toch eens met rust. Zet die gewoon de bie, drink een drupje met de smid. Want ik moet ook nog iets met de kallen. Een drupje? Dat slaat ik natuurlijk nooit af. Och, die Jens. Je hebt ook een fotobaten bier. Dat heet een schoot, zeg je. Hé, nou eens gaan we het zien met die platvuur, dan is trappig die talen jongens. En wie zit het hier met een half afgewerkte pennen lekker? Drink er ook of kunt er niks verdragen? Dat is nog eens gedaan, zeg jongens, potlooiers sliepen hè. Nee, nee. Ik ken een goeie mop. Ah, dit. Altijd ligt weer voor het gemeentehuis. Zet het een tegen het andere. Wie voor ambtenaren zo niet eigenlijk werken? Hoe moet de helft zet een andere? Dat het wat beter is. Ja, ga maar. Wie krimpt er terug als een kopje en net toch vast. Ik ken nog een. Met z'n wie ambtenaren Mikado gespeeld wordt. Die pakken ja. Met z'n wie ambtenaren Mikado gespeeld wordt. Degene die de eerste beweegt, tijd verloren. Ja. Hé, ja. Ja, doe. Alle kijken op je stijl, zie je joh. Moet eens met de kallen. Du moest me helpen. En daarvoor moet ik die eens even in een oor fluisteren. En straks in de zon komt, dan moest je tegen hem zeggen. Ja, zeker. Ik ken ze natuurlijk rekenen, maar dat eigenlijk. Dan zoek ik jullie over in nemen. Hé, en de eergeestig als dat is, deed tegen garandeerd met. Want een weddenschap verliezen, dat is voor hem niet onmogelijk. Kunt goed. Op mij kent ze natuurlijk rekenen. Maar daar moeten we natuurlijk een essen en een drinken. Allee, half portie. Drink leeg. Tot één. Kom nog. Ja, zo is dat misschien ook een glasje water mogen. Ach jong, als het weer niks is, maakt niks doen. Wat goed is voor oetwaardige broer is het goed voor de innerlijke mens. Maar hier,
Dit is de beste bacteriëndooier die man heeft. Ja. Hé, Keur. Ja. Wat wil je doen? Ik kom met de Willem de Veer aan je leg vallen. Oh, goed. Ja. Kijk, ik heb me gegarandeerd halen. Nou Willem, ja hier met Johan hè. Ja, alles goed. Nee Willem. Deze keer gaat ganz anders. Een paar vrouwen. Eén voor mij en één voor mijn zoon. Ja, en omdat ze overal kunnen Willem. Kent ze misschien een voor een zoet, kost ik kijken kunnen ze zo hè. Hé, maar het is moeder en dochter hè. Wat zegt ze? Ja, als ze geld hebben, willen we dat altijd metgenomen de jongen. Hé, maar ze moeten vooral goed zitten in het huishouden, hè. Ja, hé Willem. Als ze toch ik zeg. Ze moeten niet te eerlijk zijn, de mensen die van mij niet. Zegt ze Willem, zo lang? Geet het niet eerder? Ja, goed dan. Maar dat spreekt wel af. En vandaag over 6 weken is dat goed. Ja. Willem, jong, dat wil ze toch. Dat snap ik ook, dat de zon niet voor niks opgeeft. Jong, de Christie geld wordt, hebben ze toch helemaal gekregen. Ja, is het toch goed of niet? Allee, dan afgesproken. Dat is over 6 weken, hè. En dat was bedanken, Willem. Ja, ik wist het wel, jong. Jij Willem, daar handelt in alles. Thijs, jong. Kom, zet je hier drinken met. Du bent bij zomaar een druk aan. Ja. Verdeeld soms ze wel niet hebben, denk ik. Zeg, als du oordeel zijn veranderen, keer ergens eens voorbij de deur. Johan, je hebt zoals 2 zoons niet te verslaan zinnen. Ja. Aan de eettafel. Nee, dat vind ik zeker niet. Want hij heeft alles verlegen weg. Oh ja? Als dat zo wordt, heb je ook niet met hem over te wedden. Hoe heb je over gewet? Nou, veel hebben gewet over de hoofd dat ik eerder een vrouw zou vangen als hem. Vind jij eerder als mij, is de hoofd voor hem. Ving ik eerder een, verkoop ik de ganse hangen, kreeg Jan zijn wettelijk erfdeel. En ik kon dan met mijn uitverkorene leven wie God in Frankrijk, maar waar die gesproken. Je hebt een weddenschap, dat stelt niks voor, jong. Die zou ik van Thijs op mijn blote vuur wennen. Gezondheid. Gezondheid. Pap, alsjeblieft. Doe een weddenschap winnen. Man, laat eens een weddenschap over toch aan jullie die ook in straat zijn om te winnen. Zo. Hoe word ik echt gewonnen? Niks te doen. Spannend doen, hè. Zeg deze, jong. Als ik wed heb, dan is het met echte geld. En niet met zo'n kuurtjes die het na de achterdoor alles even. Pap. Doe even normaal. Dus zet ze toch uit te kniepen dat ze dergelijke weddenschap voor mij zou verlezen. Hobby, voor zo'n dergelijke weddenschap heb je toch niet eens genoeg courage de prix. Niet genoeg courage, jong. Loop ik niet lachen. Weet ze wat we doen? Dan gaan we die weddenschap aan. En we spreken vanaf. Vandaag over 6 weken over de kaart die op tafel. Pas op wat ze zegt, pap. Ik heb nog nooit zo'n weddenschap verloren, daar is een spiet van krijgen. Dezelfde voorwaarden als bij allen? Dezelfde. Ik heb dus onze getuigen. En de notarissen doen het officieel. Die medewerking wordt gevraagd. Dan moest ze mij hier gaan zien. En een ambtenaar in de kop voor, dat ik hier wil te slapen. Nee, wakker werden.
Nou was gevraagd om die plicht te doen. Rustig toch niet meer op. Die zal meteen ons wakker. Ja, wacht eens eventjes. Als hij niet wakker wil worden. Hoi, papa. Je moest die plicht doen. Ik heb weer gelukkig meteen.